We noemen dit dus als onze schriftlezing Zacharia 3. En daarna toonde hij mij Jozua, de hoge priester, staande voor het aangezicht van de engel des Heren. En de Satan stond aan zijn rechterhand om hem te wederstaan. Doch de Heere zeide tot de Satan: de Heere schelde u, gij Satan, ja, de Heere schelde u die Jeruzalem verkiest. Is deze niet een vuurbrand uit het vuur gerukt? Jozua nu was bekleed met vuile kleden als hij voor het aangezicht des engels stond. Toen antwoordde hij en sprak tot degene die voor zijn aangezicht stonden, zeggende: doe deze vuile klederen van hem weg. Daarna sprak hij tot hem: zie, ik heb uw ongerechtigheid van u weggenomen en ik zal u wisse klederen aandoen. Die, zeg ik, laten een reinhoed op zijn hoofd zetten. En ze zetten die reinhoed op zijn hoofd en ze togen hem klederen aan. En de engel des Heren stond daarbij. Toen betuigde de engel des Heren Jozua, zeggende: zo zegt de Heere der Ischare, indien gij mijn wegen zult wandelen, indien gij mijn wacht zult waarnemen, zo zult gij ook mijn huis richten en ook mijn voorhoven bewaren. En ik zal u wandelingen geven onder deze die hier staan. Hoor nu toe, Jozua, gij hoge priester, gij en uw vrienden die voor uw aangezicht zitten, want ze zijn een wonderteken. Want zie, ik zal mijn knecht de spruiten doen komen. Want zie, aangaande die steen welke ik gelegd heb voor het aangezicht van Jozua. We staan er vanmorgen dan niet bij stil, maar het valt u op dat eerst gesproken wordt van Jozua en zijn vrienden, dus de hoge priesters en de priesters, en hier alleen van hoge priester gesproken wordt, die alleen maar mag komen in het heilige. De heilige gaat het om de steen die in plaats van de ark in het heilige der heiligen gelegd is. En dan lezen we nogmaals vers 9. Want zie, aangaande die steen welke ik gelegd heb voor het aangezicht van Jozua, op die ene steen zullen 7 ogen wezen. Zie, ik zal zijn graveersel graveren, spreekt de Heere der Ischare. En ik zal de ongerechtigheid deze lands op 1 dag wegnemen. Dat spreekt van Golgotha. De 10 dagen, spreekt de Heere der Ischare, zult gij lieden een iegelijk zijn naaste nodigen, tot onder de wijnstok en tot onder de vijgenboom. Tot zover dan de schriftlezing, ook onze tekstwoord. We staan er stil bij Jozua, de hoge priester. En dan letten we in de eerste plaats erop dat er staat dat hij met een vuil kleed gekleed is en voor het aangezicht van de engel des Heren, dat is Christus. En dan zien we dat in de tweede plaats, dat het vuile kleed, dat hij daarvan ontdaan wordt, zoals in het vierde vers staat. En dat op bevel van Christus. En in de derde plaats dat hij door een wisselkleed bekleed wordt. En we zullen dan stilstaan waar dat vuile kleed dan van Jozua naartoe gegaan is. Dus Jozua, de hoge priester, met een vuil kleed gekleed, van het vuile kleed ontdaan en door een wisselkleed bekleed. Zacharia 3, het derde en het vierde vers, waar staat: Jozua nu was bekleed met vuile klederen, als je voor het aangezicht des engels stond. Toen antwoordde hij en sprak tot degene die voor zijn aangezicht stonden, zegde: doe deze vuile kleder van hem weg. En daarna sprak hij tot hem: zie, ik heb uw ongerechtigheden van u weggenomen en ik zal uw wisselklederen aandoen. Jozua, de hoge priester, met vuil kleed gekleed, van het vuile kleed ontdaan en een wisselkleed ontvangen. Ik dacht, jongens en meisjes, toen ik dit gedeelte stilstond, toen ik 1 jaar of 8 was. En we zouden die dag vanuit Driebergen, waar ik woonde, naar Oud-Beiland gaan, waar opa was, die jarig was.
Dus ik had me net de kleren aangekregen. En mijn moeder zei tegen me: Jochie, pas nou op dat je geen vlekken erop maakt. Want als dat gebeurt, dan mag je niet mee. Maar ik dacht nog even naar een vriendje te gaan en ik stap op mijn fietsje. En ik rijd er naartoe en dan kwam ik langs een slootje heen. En er stond een boom met een klein paadje erachter. Ik deed misschien net dat we bij jullie ook wel eens eerst doen en dan denken. Dan krijg je de gevolgen te bemerken. Dus ik fietste achter dat boompje langs. Maar ja, dat ging niet. Dat ging niet. Dus ik kon me nog aan dat boompje even vasthouden. Hoe lang? Ja, dan ging ik met fietsen al in dat modderslootje. En dan naar huis toe. Dan zie mijn zusje me aankomen. En ze roept tegen mijn moeder: moet je kijken hoe die eruit ziet. Zo vuil en smerig. Nou mag die niet mee, hè? Ja, dat was de consequentie. Dus ik kreeg toen best wel op mijn kop, dat begrijp je wel. Maar mijn moeder zei toch: nou, kom nou maar. Dan zal ik je wassen en dan krijg je weer nieuwe kleren aan. En dat dacht ik aan bij dat gedeelte, lieve kinderen, wat vanmorgen ook voor ons ligt. En dan gaat het niet om werkelijk die vuile klederen zoals ik die smerig gemaakt heb. Omdat er modder al wel eens op zat, drijfnat. Maar hier gaat het om de zonde. Die we van elkaar niet zien. Maar die de Heer bij ons wel ziet. Al die verkeerde dingen, al die ongehoorzaamheden. Al die boosheid. Al die lelijke woorden. Dat we het wegpakken. Of dat jokken. Allemaal spetters. Allemaal vlekken zitten hier op onze klederen. En dan staat erin dat we voor de Heer niet kunnen bestaan. We kunnen nooit met zo'n vuil kleed bij de Heer komen. Dan moet er wat gebeuren. En dat is wat de Heer naar ons vanmorgen laat horen. Jij kan het niet afpoetsen. Maar dan is het dat de Heer laat horen dat de Heer Jezus voor ons die weg gaat. Om al die vlekken, al die vuilheid weg te nemen. Ja, staat zelfs dat hij de kleren van ons wegneemt. En dan een schoon, nieuw kleed gaan ontvangen. En dan hoor je straks, moet je maar goed luisteren waar dan die vuile klederen naartoe gegaan zijn. Maar dat leert ons ook in je jonge leventje dat we de Heer Jezus nodig hebben. Dat zonder de Heer Jezus blijven voor God vuil en vies, vol zonde en ongerechtigheden. Kunnen voor God niet bestaan, lieve kinderen. Dat weten jullie wel. Het is meerdere malen gezegd. Maar je weet ook dat er een weg is naar de Heer toe. Hè? Om naar de Heer Jezus te vragen dat hij die vuilheid, dat vuile kleed van mij wil wegnemen. Omdat ik nou dat nieuwe kleed, zoals er staat, dat witte kleed. Dat kleed dat door de Heer Jezus als het ware gemaakt is. Gewassen in zijn bloed. Dat witte kleed mogen ontvangen. En dan zul je merken straks, dan kan je voor God bestaan. Want er ziet God geen vuilheid, geen zonde enzovoort meer in ons. Maar er ziet God dat witte kleed. En dan kan dit alleen maar zeggen, kom in. Lieve kinderen, dat is nou toekomst. Dat is nou de toekomst die de Heer Jezus heeft bewerkt. En dat is nou die toekomst die de Heer Jezus ook aan jullie kwijt wil raken. Maar dan moet je er ook om bidden. Om vragen, Heere, ik heb het niet verdiend. Maar doet u het dan om Jezus wil alleen. Zullen we het doen? Zullen we erom bidden? We worden meegenomen, gemeente, in de tijd dat het volk Israël, althans moeten zeggen, maar een klein gedeelte, dan meestal nog maar van het tweestammenrijk Juda, teruggekeerd is uit ballingschap, om weer te komen in het beloofde land en te komen bij Jeruzalem. U kunt er in Nehemia en Ezra, kunt u daarvan lezen. En dat men daar gepoogd heeft dus dat de tempel weer op te bouwen. En dat er een vreselijke weerstand geweest is. En dat de Heer op een wonderlijke wijze toen heeft ingegrepen.
En dan is het dat er dan ook staat dat ook hier de tempel dan eigenlijk weer zijn voltooiing gaat bereiken. Maar ook in de tempeldienst is een hoge priester nodig. Een hoge priester die alleen mag komen op de plaats eenmaal per jaar. Waarvoor die tijd in de oude tempel de ark der verzoening geslaan heeft. Het verzoendeksel met de cherubim erop. En erin de 10 geboden en de staf van Aaron. Maar die was er niet meer. Want het volk is in ballingschap gevoerd. De tempel is afgebroken. De ark weggevoerd. Niemand weet waar die gebleven is. En als nu de nieuwe tempel herbouwd wordt, moet er toch iets zijn waar de hoge priester dan ook het bloed der verzoening op kan sprenkelen. En daarom noemden we dat straks even om te wijzen, staan er verder in bestil. Maar dat is dan die steen die daar gelegd is. Vandaar dat we menigmaal horen van Jezus de steen der opstanding. Of Jezus de steen der ergernis. Maar dat daar die steen gelegd is waarop God ziet. Als dat bloed gesprenkeld wordt. Maar er is ook een hoge priester nodig. En waar dan eerst volkeren geprobeerd hebben te voorkomen dat God zijn belofte zou kunnen waarmaken. En dat het volk uit ballingschap weer zou kunnen terugkeren naar het land van de belofte, naar Jeruzalem. Maar waar de Heer dat toch op een wonderlijke wijze gedaan heeft, heeft hij ook voor een hoge priester gezorgd. De Heer heeft gezorgd dat ondanks die 70-jarige ballingschap er toch één zou zijn uit de stam van Levi. Een hoge priester die straks zou kunnen dienen in het heilige der heiligen. En vandaar dat ook voor van Jozua staat dat hij als een vuur brandt, uit het vuur gerukt is. Omdat hij niet in het vuur van Gods toren omgekomen is toen het volk in ballingschap geleid is. Maar dat hij bewaard gebleven is met een deel van de priesterdienst. En met een deel van het volk wat nog wilde wederkeren. Dat lag niet aan God, dat ze niet allen teruggekeerd zijn. Dat lag aan de mens zelf. Van de 10 stamrijk, het merendeel. En toch nog een behoorlijk gedeelte ook van de 2 stamrijk Juda. Maar dat in die 70 jaar het naar de zin gekregen in Babel. Daar was de weelde, daar was de welvaart, daar was je bestaan. Kinderen waren getrouwd met vrouwen of jongens uit Babel. Kleinkinderen gekregen. Wat moet je dan nog zoeken bij die puinhopen bij Jeruzalem en in Jeruzalem? Dus de mens was zelf daar gebleven. Dus de godsdienst van de mens dat hij dan denkt dat hij op een eigen manier God kan dienen. En dat hij het niet wil doen zoals God het van hem vraagt. En daar zijn wij ook goed in. Daarom moeten we altijd terug naar dat woord. Heere, wat wilt u? Niet hoe zie ik het, maar hoe wilt u? Dat is een les voor ons mensen. Elke keer weer te moeten ervaren dat mijn wegen haaks kunnen staan op Gods wegen. Dat zijn wegen hoger zijn. En zo is het dat we dan meegenomen worden naar Jeruzalem. De tempel gaat zijn voltooiing bereiken. En nu is het niet meer dat er een volk is, een Sambal of wat dan ook. Of een Tobias. Die het alles in de weg staat, maar nu is het de duivel zelf. De duivel zelf die probeert te bestrijden, want de duivel mogen wel onze godsdienst hebben, was maar niet die zaligmaker boven, die beloofde. Dat was in het Oude Testament ook al zo. Dat we niet die beloofde nodig zouden hebben die God zou geven en wij weten dat die gegeven is en gekomen is en dat die er nog is. En dat is de bestrijding van de duivel altijd. We mogen rechtzinnig zijn, heeft de duivel niks op tegen. Maar zodra u van genade, zodra u van die Christus gaat leven, komt u op uw stoelleuning zitten om het te bestrijden. Dat is ook hier. Dan is daar Jozua, de hoge priester, en dan staat hij voor het aangezicht van de engel des Heren. Dan wordt het beeld gebruikt dat daar in de geest Jozua staat voor Christus. Nog niet in het vlees gekomen, maar zoals we hem vaak in het Oude Testament tegenkomen,
als de engel des Heren. En daar staat Jozua voor Christus opgesteld. En dan zien we ook de Satan daar staan. Dat is een beeld wat wij ons niet kunnen voorstellen. Een beeld dat de duivel daar ook gevonden zou worden. U vindt het ook bij Job terug. De verklager der broederen dat hij in de hemel Job aanklaagt. En dat vindt u ook in Openbaringen terug. Dat hij uit de hemel geworpen wordt. En daarom is het goed te weten, en maar even kort, waar Paulus van spreekt, dat hij in de derde hemel opgetrokken geweest is. Dat is de woonplaats van God, dus dat er ook nog andere twee hemelen waren. Waarom er van Christus staat dat hij de hemelen doorgegaan is. Dat was de gedachte van het Joodse volk, wat als het ware afgebeeld is in de tempeldienst. Het voorhof der heidenen, het voorhof. En dan krijgt u het heilige, waar de verzoening moest plaatsgevonden hebben. En dan het heilige der heiligen. En op dat voorhof, als het ware, waarin de tempeldienst gesproken wordt voor het brandoffer, voor de schuld. Daar is het eigenlijk dan ook duivel gevonden wordt, in die eerste hemel. Daar klaagt hij de broederen aan. Daar klaagt hij Jozua aan. En dan gaat hij als het ware tegen Christus zeggen, dat was ook bij Job en noemt u maar op, maar hier bij Jozua helemaal. Zou u straks Christus nou wel die weg gaan naar de aarde toe? Zou u nou wel als die zaligmaker gaan? Wat heeft het voor net? U ziet wat voor mensen het zijn. Die in Babel achtergebleven zijn, hebben u niet nodig, want dan zouden ze hier naartoe gekomen zijn om bij de tempeldienst het offer der verzoening te zien. Dat hebben ze niet nodig. Maar kijk ook maar naar de hoge priester hoe die eruit ziet. Moet u voor zo eentje die verwacht wordt dat hij heilig is, heiligheid der heiligheden draagt op zijn muts, om het zo maar te zeggen, op zijn kleed. Er wordt niets van die heiligheid gezien. Moet u maar eens aanzien hoe die eruit ziet. En dat hij daar staat met vuile klederen. Moet u het voor zo een nou gaan doen? En dan, gemeente, dan is het ook opvallend dat Jozua er ook niet tegenin gaat. Dat moet u met de duivel ook nooit doen. Laat hem maar redeneren en wijs hem maar door naar Christus. Want gaat u met de duivel redeneren, daar is het in het paradijs mee begonnen. En daar gaan we nog steeds mee onderuit. Zodra we met de duivel gaan redeneren, dan krijgen we het wel eens niet eens. En hij neemt ons langzaam maar zeker bij Christus vandaan mee. Dat is ook dat Jozua dat niet doet, want wat moet hij er tegen inbrengen? Jongens en meisjes, wat ik tegen mijn moeder moet inbrengen? Het is de anderse schuld. Ik heb toch die stommiteit uitgehaald. Het was toch mijn eigen schuld. Want dat is hier ook. Al die zonden en ongerechtigheden die voor de Here er zijn, die heb ik gedaan. Is mijn schuld. Ik kan wel eens proberen de anderen de schuld te geven. Maar als de Here ons eerlijk maakt, moeten we zeggen, mijn schuld. Ik heb gejokt, ik heb gepakt, ik heb lelijk gedaan. Ik heb. Dat blijft alleen maar over. En daarmee kunnen we bij de Here niet komen. Er is geen verontschuldiging aan te dragen. Waar we tegen de Here kunnen zeggen, ja, maar ik kon er eigenlijk ook niets aan. Dat proberen mensen wel. Dat hoor je van die grote mensen in onze dagen ook zeggen, ja, ik ben ook maar een mens, kan het ook niet helpen. Ik heb mezelf niet gemaakt. En dan proberen ze God de schuld te geven. Zijn schuld, had hij hem anders moeten maken. Maar ze weten best dat eigen schuld is. Jozua ook. Jozua weet is zijn eigen schuld. De zonde die hem aankleven, dat kleedgemeente waarmee hij gekleed is, ziet op de schuld van hem, maar ook op de schuld van het volk. Daar moet je ook rekening mee houden. Het gaat niet alleen om de persoon hier, maar daarom wordt er nadruk gesproken, de hoge priester die straks ook voor het aangezicht van de Here staat, maar ook daar in het heilige der heiligen zou komen met de schuld van zichzelf en van het volk. Dat vindt u in Hebreeën terug. Er staat er van Christus dat hij niet kwam
met een offer voor zichzelf, de hoge priester wel. Maar hier is het dus dat hij daar staat met de schuld van zichzelf en zijn volk. En dan is het dat inderdaad dat dan de Heer het gaat opnemen. Met vuile kleden daar staat voor Christus, voor de engel des Heren. En die gaat spreken. Die gaat spreken, nee, niet met de duivel gaat hij in gesprek. Hij gaat met de duivel geen discussie aan of hij wel of niet gelijk heeft of het wel of niet zo is. Maar hij spreekt tot degene die voor zijn aangezicht staan en dan vermoedelijk worden hiermee bedoeld de engelen. En dat die vuile klederen van hem weggedaan moeten worden. Die vuile klederen wordt hem als het ware uitgetrokken. Zodat die vuile klederen, dat hij niet meer gezien wordt. Maar ja, dan kom je in naaktheid te staan. En wij kunnen in onze naaktheid voor God ook niet bestaan. Dat was in het paradijs wel zo, dat weet ik. En dat weten de kinderen ook wel. Adam en Eva waren naakt. Dat was niet vies of wat dan ook. Dat was geen porno. Dat is alleen maar dat mensen dat allemaal ervan maken. Maar ze waren rein en heilig in hun naaktheid voor God. Ze konden voor God bestaan. Wij niet meer. Hoe komt dat? Wel, de Heer had gevraagd dat we zouden doen in het paradijs wat hij van ons eiste, gehoorzamen. En we hebben het niet gedaan, het hebben we ook gelijk gevoeld. Hè? Want God is niet begonnen toen onze naaktheid te bedekken. Toen gingen we dat zelf doen, met vijgenbladeren. Met vijgenbladeren gingen we onszelf bedekken. We voelden, we kunnen niet naakt voor God bestaan. Dat zegt hij ook gelijk, Adam. Adam, waar zijt ge? En dan is het dat hij het moet zeggen, waarom verberg je? Ja, ik ben naakt. Daarom heeft hij zich verborgen. We zijn gaan gevoelen dat we voor God niet kunnen bestaan. In onze naaktheid, in ons zondige lichaam. We hebben een bedekking nodig. En dus doen God, want die bedekking van ons, een blad, dat weten we ook wel, dat verwelkt. Dat is geen bedekking, dan heeft God dat vel gemaakt. Dat weten de kinderen ook wel. Hij maakte rokken van vellen. Daar is het eerste offer door God zelf gebracht. En heeft hij rokken van vellen gemaakt waarmee hij ons bekleedde. Zodat we een bedekking hadden. Zodat we van voor Gods aangezicht niet weggegooid zouden worden. In die rampzaligheid. En daar heeft hij nou die bedekking gemaakt. Dus dat is hier ook. Dat zometeen ook een Jozua een andere kleed krijgt. Maar wat is nou met dat kleed van hem gebeurd? Want het wordt hem uitgedaan. Wel, gemeente, dan nemen we elkaar een ogenblik mee naar Pontius Pilatus in de rechtszaal. En wat staat er dan? Dat dan de Heer Jezus bekleed wordt met een afgedankt kleed. Afgedankt kleed. Wel, daar vindt u nou dat kleed van de Jozua, daar komt ons kleed nou terecht. Als we de Heere gaan kennen en mogen weten van de verzoening door zijn bloed. Dat hij mij mijn vuile kleed, mijn ongerechtigheden, dat kleed, dat hij die gaat wegnemen. Hij maakt het niet schoon. Hij reinigt er niet wat. Waardoor je soms dan nog zo een vlekje kan zien. Nee, hij neemt het weg. Hij neemt al die ongerechtigheden, neemt hij weg. Niet één ongerechtigheid wordt er meer aan me gezien, dat is wat. En dat neemt hij weg en dan gaat hij zelf dat kleed aandoen. Dat afgedankte kleed wordt hij mee bekleed, waardoor hij voor God verwerpelijk wordt. Waar die voor God een zondaar wordt die niet kan bestaan. Staat er toch, hij die geen zonde gedaan en gekend heeft, wordt tot zonde gemaakt. Dan gaat hij het mijne, gaat hij op zich nemen. Het mijne gaat hij wegdragen. Dan gaat hij wegdragen in die buitenste duisternis, zodat voor God nooit meer gevonden zal worden. En dat God nooit meer op die ongerechtigheden, die schuld en zonde van mij zal terugkomen. Kan je het niet voorstellen? Hè? Kan je
kan het niet voorstellen. Een boek vol ongerechtigheden. Als we buiten Christus sterven, dan kom je erachter hoeveel er in dat boek staat, wat je gedaan hebt. Je ongehoorzaamheid. Mijn vrouw kleed, smerig kleed thuis kwam. Niet geluisterd. Al die zonden van je kinderjaren af aan, en als je nou 80 of 90 mag, tot de laatste snik toe, staan die zonden opgetekend. Wat een boekwerk moet dat wel niet zijn. En dan gaat de Heer in die eeuwigheid, want er is er geen tijd meer, geen dag, geen maand, geen jaar. En dan gaat de Heer met iedere van ons dan dat boek doornemen. Waar we niets meer van wisten. Maar er worden al die ongerechtigheden getoond. Maar ik nou de Heer ga kennen. Ik kan het haast niet voorstellen, lieve mensen. Maar ik nou de Heer ga kennen. En als dat boek van mij opengedaan wordt, dan zijn het schone bladzijden. Ik heb het u al eens eerder gezegd, meen ik. De kinderen voorgehouden, een bladzijde waar niets in opgetekend staat. Niet die ongehoorzaamheid, niet wat ik gepikt heb, niet wat ik gejokt heb, niets meer. We zijn dat dan, die heeft hier Jezus weggedragen, want daar gaat dat kleed naartoe. Dat kleed van een Jozua, dat kleed van u, dat kleed van jou, dat kleed van mij. Dat gaat er naartoe en dat heeft de Heer nou weggedragen. Dus voor God worden ze niet meer gevonden. Zeker, dat wil niet zeggen dat we dan niet meer zondigen zullen. Helaas moeten we dat wel zeggen. Die oude mens blijft zondigen. Dat zegt dan ook de Heer in zijn woord. Die oude en die nieuwe mens, de catechismus dan ook. Die oude en die nieuwe mens, die blijft. Die blijft. Tot de laatste snik blijven zondigen. En dan krijgen we in dit leven last van. Niet straks. Degene die zondigen en het geweten niet spreekt, die me verder leven. En zien we wat het wordt, die zullen het straks horen. Krijgen straks last van. Dan straan ze voor God. En dan gaat het geweten mede getuigen dat God geen onrecht doet. Dat hij gelijk heeft. Dan ga je geweten zelfs tegen jezelf getuigen. Maar zolang het... We dan hier zijn en we mogen de Heer Jezus kennen. Daarom hebben we ook elke dag nodig. Dan gaan we het weer bemerken dat het weer verkeerd was. We proberen wel tegen de zonde te strijden, maar zonder zonde zullen we niet zijn. En dan gaat het tot de laatste snik door. Maar hier laat de Heer het ons gevoel, mijn geweten laat gevoelen. Ik heb jullie al eerder gezegd, hè? Je geweten als dat spreekt, lieve kinderen. Dat is nog een werk van Gods geest. Als de Heer het nog doet voelen dat iets verkeerd is, dat iets niet goed is. Ja, zeker, als je 10 keer gedaan hebt, dan ben je zo verhard, dan voel je dat niet meer. Maar als het er nog wel is, dat de Heer als het ware elke keer aan dat geweten klopt. Jonge meisje, man, vrouw. Weet je wel of dat goed is wat je doet? Is het iets dat voor God kan bestaan? Of is het dat je God daar verdriet mee doet? Zijn heilige naam als het ware beklad. Wat voel je, dat geweten. En dat is dat, dat zal hier zo blijven. Maar wordt voor God niet meer gevonden. Toen Jozua dat kleed werd uitgetrokken. Werd het als het ware uit dat boek des levens van hem. Dat boek waar alles in opgetekend staat, uitgewist. Uitgewist door Christus. Uitgewist door dat gestorte bloed. En er wordt er niets meer van gevonden. En dan is het niet dat hij dan naakt verder gaat, want we zeiden al, dat kan niet. We zullen nooit in de eeuwigheid meer naakt voor God gevonden worden. Want als dat er zou zijn, zou het ervan getuigen dat wij niet gevallen zijn, dat we staande gebleven zijn, dat we niet gezondigd hebben, dat we God niet van de troon gestoten hebben. En dat kan niet. En daarom zal altijd getuigd worden, niet van mijn werk, maar van het werk van Christus. En dat brengt ons gelijkertijd bij de 3e gedachte, een wisselkleed bekleed. Zie, ik heb uw ongerechtigheid van u weggenomen. Dat is dat kleed. Die zonde, die ongerechtigheden, heb ik van u weggenomen. En ik zal u wisselklederen aandoen. Wisselklederen, wat zijn dat eigenlijk voor kleden nou? Wel, wisselklederen wordt wel vertaald door feestkleden.
bruiloftskleed. Maar die heeft hij nou ontvangen, een wisselkleed, een feestgewaad. In de Bijbel wordt het ook wel genoemd het kleed van de gerechtigheid van Christus. In Openbaring dat witte kleed, waarmee degenen die voor de troon staan bekleed zijn. Al die kleden, hoe ze ook voorgesteld en benoemd worden, zijn allemaal de klederen die wijzen op het werk van Christus. Hij heeft als het ware dat kleed verworven. En dat kleed, dat schenkt hij nou weg. Hier aan de Jozua. En vanmorgen wil hij aan u en aan jullie kinderen dat kleed kwijt. Hij heeft er genoeg. Dat is dat kleed wat ons heilig maakt voor God. En dan is er geen onderscheid, staat er dan in de Bijbel. Dan is er geen onderscheid tussen man en vrouw. Tussen een dienstknecht of een vrije, een heer en zijn slaaf. Allemaal krijgen ze datzelfde kleed aan. Dat is ook mooi. Ik weet, die tekst is wel eens misbruikt geworden om aan te geven dat er dan ook een vrouw in het ambt mag staan. Maar als een mens iets wil, weet hij altijd wel vonden te vinden in de Bijbel om zijn eigen gelijk te rechtvaardigen. Want de Bijbel wordt wat misbruikt door met teksten. Weet altijd wel een tekst te vinden die een beetje bij ons past. We trekken hem uit verband en we passen hem op mijn eigen situatie toe. Het staat er toch in: Christus is geen man en vrouw. Ja, maar het heeft dan met heel wat anders te maken. Maar dan gaan we zeggen, daarom mag er ook een vrouwelijke ambtsdrager zijn. En we zien de strijd, want dat is duivelswerk hoor, laten we het niet vergeten. Het is duivelswerk. Laat me kijken, het brengt strijd. U weet momenteel die strijd binnen de christelijk-gereformeerde kerken. Wat is die strijd door de vrouw in het ambt? In het verleden al scheuringen met zich meegebracht. Het is te vrezen dat er ook weer een scheuring zal komen in de christelijk-gereformeerde kerken. En de duivel zit te lachen, want die heeft er een schik over. Weer wat uit elkaar getrokken. Weer een tekstje van God, want hij kent de Bijbel uit zijn hoofd door. Weer een tekstje uit de Bijbel genomen om ze dat voor te houden, zodat ze hun zin kunnen doen en kunnen doordrijven. Dat is het. Maar die tekst spreekt ervan. Inderdaad, voor God is er geen onderscheid meer. Maar dat is alleen in Christus. Want de bruid van Christus, die is één. Er is geen onderscheid meer. Man, vrouw, dienstknecht, vrije. Maar dat is nou dat wisselkleed dat Christus verworven heeft en dat hij Jozua aankrijgt. Dus zijn naaktheid wordt voor God bedekt door dat wisselkleed dat hij mag ontvangen. Een wisselkleed dat Christus heeft verworven. Ik zei, het wordt ook wel gebruikt voor een feestkleed. Dat kunt u ook vinden in de gelijkenis van de Jezus Christus over die bruiloft. En daar hebben ze allemaal eenzelfde kleed aangekregen. Want als daar een slaaf genodigd zal zijn en zijn heer is ook genodigd. En de een zal in zijn vuile goedjes staan en de ander in zijn pronkkleding. Ja, dan moet de bruidegom er zich aan gaan ergeren. Nee, er wordt geen onderscheid gemaakt. Op dat feest moet als het ware ieder gelijk zijn. En dan is dat feestkleed wat hier ruikt. En dat komt ook in die gelijkenis voor. Dat weten de kinderen ook wel. Er was er ook eentje die had het kleed niet, hè. Die had het kleed niet. Hoe ben je hier binnengekomen zonder dat kleed? Wat staat dan? Vraagt die bruid. Hoe ben je binnengekomen? Ik heb je geen kleed gekregen, want had je dat aangetrokken. Maar zonder dat bruiloftskleed ben je binnengekomen. Nou, dat zijn van die mensen die denken niet dat ze door de deur moeten binnengaan, maar klimmen door het raam naar binnen toe. Of op een andere wijze. Die komen met menen dat ze met een eigen godsdienst binnen kunnen komen. En niet door de deur. Het is buiten Christus. Ik ben de deur, buiten Christus. En dan denken ze dat ze er komen en dan denken ze dat ze er zijn en dan worden ze er alsnog uitgegooid. In die poel van vuur en zilver. Probeer dat nou toch niet, lieve mensen. Om als dat eigen godsdienstigheid een beetje vroomheid zelf door het raam te klimmen. Je wordt er straks uitgegooid. Er is maar één manier om binnen te komen. Dat is dat wisselkleed te ontvangen. Om dan door de deur binnen te gaan. Door Christus binnen te
begaan. En dat is waar dat wisselkleed dan op ziet. Dat er dan Jozua hier bekleed geworden, dat hij namens het volk straks mag verschijnen voor God in dat heilige der heiligen als die hoge priester. Daarom gaat hij nader verder ook. En dat er daar dan die reine hoed is. En ze togen de klederen aan. En dan staat hij in die hoge priestelijke gewaad zoals God dat voorgeschreven heeft om daarmee namens het volk en zichzelf voor God te verschijnen. Wanneer? Nadat het brandoffer en het reukoffer gebracht is. Dan pas nadat het volkomen werk van Christus heeft plaatsgevonden, zullen we kunnen verschijnen voor God. Dat is nooit buiten het brandoffer en ook nooit buiten het reukoffer om. Kunnen we wel eens denken van de duivel verlost te zijn, uit het land Goshen uitgetrokken te zijn. Zijn we er dan al? Wonderlijke wijze, dat weet ik. Wonderlijk door de Rode Zee heen, bijzonder. In de woestijn gespaard en bewaard, gevoed. En dan denken ze om, nou komt het wel goed, nou ben ik er wel. Nee, want wat ontbreekt er? Geloof. Het uitleidende werk van de Heer is daar wel geweest. En heeft gezegd, ik zal u brengen. Dat was zijn belofte. Maar zijn belofte moet ook geloofd worden. En zijn belofte is niet geloofd. Alleen maar omdat we zien wat voor ogen is. Reuzen en Jericho met die dikke muren. De Heer kan het wel zeggen, onmogelijkheid, Heren. U hebt het ons wel toegezegd, laat ons maar in Egypte gelaten. Dan zitten we hier in de woestijn. En we kunnen geen stap zetten in dat beloofde land. Het is al uitgeleid, maar nog niet ingegaan. Maar het geloof, het werk van de Heer moet ook met dat geloof gemengd zijn. Dat Hij een waarmaker is van zijn woord. Geloven dat Hij is en een beloner is. Degene die het van hem verwachten. Zegt toch Hebreeën. En dat is wat ook gekend mag worden. Dan is het eerst door het werk van Christus. Het brandoffer. Dat hij mijn kleed, als het ware, mag ik het nou zo zeggen. Als dat offerlam verbrand heeft. Omdat het in de vuurgloed van Gods toren verteerd geworden is. En dat hij dan ook die lieflijke reuk is. En dat met dat reukwerk altaar. Opdat het geest het werk van Christus in mijn hart levend maakt. Dan gaat het vuur ontstoken worden, dan gaat dat licht branden. In uw licht zien we het licht. En dan is het dat we straks voor God kunnen verschijnen. Dan gaan we door de deur binnen met dat witte kleed, met dat bruiloftskleed, met dat feestgewaad. Waarvan altijd zal getuigen, niet van mijn werk, maar het is door de Heere alleen. Want dat is het. Dat kleed is door hem verworven en dat kleed is door hem geschonken. Ja, daar staat zelfs dat hij mij heeft aangedaan. Mijn kleed is het dan dat het, zeg maar, weggedaan wordt. In het Hebreeuws staat eigenlijk overgedaan wordt. We zeiden straks, overgaat van mij op Christus. En dan ga ik uit de handen van Christus, ga ik ontvangen. Dat wisselkleed, dat feestkleed. En dat gebeurt hier. Dat gebeurt hier, ja zeker, we zien dat zo van elkaar niet. We hebben allemaal onze eigen kleding en onze eigen smaak en onze eigen mode. En dat verschilt wel eens van jaar tot jaar. Soms de gekste dingen toelaat, zag ik in de winkel staan. Een spijkerbroek met gaten erin, 100 euro. Ik denk, welke dwaas koopt zoiets? Ik dacht nog aan de activiteitencommissie. Activiteitencommissie moet maar oude spijkerbroeken opvragen en er gaten in knippen. En dan verkoop je ze voor de helft van de prijs. 50 euro per broek. Dan komt er heel wat in het laadje voor de kerk. Dat is onze mode. Nee, maar hier gaat het om dat geestelijke. Dat geestelijke, dat wordt niet zo direct gezien. Ja, het wordt wel gezien aan onze spreken. Het wordt gezien aan onze handel en wandel. Ik durf eigenlijk ook wel te zeggen, nog onze kleding. Met zo'n spijkerbroek in de kerk komen voor Gods aangezicht, dat is een onmogelijk. Dat kan niet. Dat kan niet. Dat begrijpen denk ik jongeren ook wel. We zijn in onze kleding al wel gemakkelijker geworden. Als vroeger in mijn jonge jaren was mijn zonnige pakje. Een jasje aan, een stropdasje voor. Een jochie. Tegenwoordig zijn we er wel gemakkelijker in geworden. Of het allemaal wel of niet goed is, gaan we het maar niet over hebben.
Maar zo'n kleed, zo'n vuil kapot kleed met gaten erin, ik kan niet voorstellen dat er voor Gods aangezicht in dat heilig huis van hem kan komen. Maar in ieder geval, waar gaat het om? Dat geestelijke kleed. Dat geestelijke kleed kan alleen aan u gezien worden, aan uw woorden en aan uw daden. Aan dat getuigenis dat u door hem gekleed bent. En weet u waar u dat aan gaat merken? En we hebben het al eens eerder gezegd, godsdienstige mensen hebben altijd over ik. Maar die de Heer zijn gekend hebben over hem. Hij. Dat zal ze straks ook blijven doen. Hè? Als ze door het graf binnengegaan zijn, dan zullen ze dat ook doen. Het is door u alleen. Uit hem, door hem en tot hem. U. Anders is het ik. Dus als we het gaan hebben over de dingen, dan gaan we niet zeggen, ik zie dat zo en ik vind dat zo. Er zijn genoeg kerkscheuring door ontstaan, maar dan gaan we het met elkaar hebben over hem. Dan mag je elkaar ontmoeten in dat woord. Dan vallen kerkmuren ook weg. Dan is het niet, ik ben hersteld en vormd, die andere deugt niet. Nee, dan vallen gelukkig kerkmuren weg. Dan kan je met anderen over hem. Na die tijd zie je, tot welk kerkverband behoorde jij dat toch eigenlijk? Dat is dan nog nieuwsgierigheid wat je eigenlijk niet eens hoefde te weten. Maar dan blijkt dat hij in gesprek elkaar hebt kunnen vinden. Want als het leven door de geest in ons gevonden wordt, het leven uit Christus, dan leven we Christus ook, zoals Luther dat zei. Dan verstaan we elkaar ook. Dan gaan we elkaar begrijpen. En dan is het niet dat we eens op een gegeven moment elkaar gaan toetsen. Maar dan gaan we luisteren of daar het werk van Christus in ons gevonden wordt. Dat is dat kleed. Dat gaat daarin openbaar worden en dat wordt van God gezien. En daarmee zullen we straks thuiskomen, een wisselkleed. Jozua heeft het hier ontvangen. Hebben wij het ook ontvangen? Kennen we dat wisselkleed? Ben u vuile kleed al kwijtgeraakt? Hebt u daar al voor Christus gestaan met uw schuld? En dan werd die 51ste psalm wel gezongen. Hij heeft ook beleefd dat het die schuld is voor hem. Was mij, reinig mij van al mijn ongerechtigheden. Dan zal ik rein zijn. Dan zal ik dat wisselkleed ontvangen. En dan zal ik uit dat wisselkleed, door dat wisselkleed voor God straks kunnen bestaan als ik inga. Dan gaat hij niet zeggen, hoe heb je dat gedaan, hoe is het geweest? Wat breng je mee? Nee, dan is het dat hij Christus in mij ziet. En dan zal ik verzadigd zijn van zijn goddelijk beeld. Toch gemeente, dat is de toekomst. Mogen elkaar die vraag, daar gaan we maar mee eindigen. Mogen elkaar die vraag naar voren houden, welk kleed wandelt u nou? Dan moet u niet naar elkaar kijken. Dan moet u ook maar niet voor de spiegel gaan staan. Maar dan moeten we in dat woord kijken, als een spiegel, de wet kijken, als een spiegel. Hoe ben ik nou? Wandel ik nog met dat vuile kleed? O God, laat me niet sterven, want dan kom ik om. Maar laat mij voor Christus gesteld mogen worden. En als ik dan dat wisselkleed mag ontvangen, dan heb ik toekomst. Jongens, meisjes, ik toekomst. Dan word je misschien niet ouder dan 20. Een eeuwige toekomst. Om dan altijd met de Here te zijn. Onderzoek uzelf. Wat voor kleed is het? Uw eigen gewaad? Of het gewaad van Christus? Amen.